Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Welkom. Waar ben je met wandelen? Nou, ik hou me bezig met oldtimers. En ja, moet weer wat gerepareerd worden. Nou, het hok staat vol met klantenauto's waar overal wat aan mankeert. Dus, Hoe ben je jou in de oldtimers te lonen kwam? oh, dat is een heel lang verhaal. Sinds mijn 16e ben ik al verknocht aan dit soort oude auto's. En 12 jaar geleden heb ik daar echt mijn broodwinning van gemaakt. Dus heb ik hier mijn werkplaats geopend voor het publiek, zou ik maar zeggen. En ik krijg klanten uit het hele land. Dus ja, tot nu toe nog niks te klagen. En hoe had die route, hoe had die west om uiteindelijk tot dit beroep te komen? Ik heb wel techniek gestudeerd. Jaren voor een baas gewerkt, totdat ik daar eigenlijk wel klaar mee was. Zeg maar de midlife crisis, toen ik 50 werd, heb ik mijn baan opgezegd en ben ik hier begonnen. Kijk, we woonden hier al en deze werkplaats die had ik als overmaatse knutselruimte. En ja, ingeschreven bij de Kamer van Koophandel, gemeld bij de gemeente. Nou, die was blij met mijn ambachtelijk initiatief. Dus ben ik hier mijn bedrijfje gestart. Zo, dat zit vast. Lekker kliederen met remvloeistof. Ach ja, vieze handen krijg je altijd met jouw auto's. En wat hing je hiervoor trouwens voor werk? Ik werkte bij Philips in Drachten. In de scheerapparaten, productie en techniek en ontwikkeling. Ja, ook interessant, maar op een gegeven moment heb je het boek uit en dan ga je wat anders doen. Hè? Ja. En je had de boel echt mooi omklaard, zie ik wel. Ja, zeker. Al die evenementen en ritten waar ik aan meedoe, dat levert natuurlijk altijd weer zo'n mooi plastic schildje op. Maar ja, wat doe je ermee? Lekker aan de wand timmeren. Maar het kan nog gekker. In het woonhuis heb ik ook de boel een klein beetje automotief aangekleed. Dit zie ik dit alle dagen. Nee, welke gek heeft er nou een halve auto aan de muur? Nou ja, ik. Of wij. Mijn vrouw vindt het ook hartstikke leuk. Dus sinds vorig jaar hebben we deze nieuwe woonkeuken achter het huis gebouwd. Nou, hier hebben we weer een mooie ruimte om de dingen op te hangen. Deze heb ik bijna 30 jaar geleden gemaakt. En heeft altijd in de werkplaats gehangen. Nou, geen ruimte in het woonhuis om op te hangen. Maar nu hebben we weer ruimte. Dus hangt hij weer mooi in de keuken. Ben je er echt gelukkiger van worden? Ja. Ja, dat kan ik wel stellen. Ja. Dit had ik veel eerder moeten doen. Lekker eigen baas spelen. Dat is toch wel iets wat ik iedereen kan aanraden. Je eigen winkeltje runnen. Voor de rest geen gezeik met managers en bazen. En een carrièrepad. Dat heb ik allemaal wel gezien. Dat heb ik gehad. Lekker voor de scheerspiegel 's ochtends doe ik mijn vergaderingen. En lekker hier sleutelen. Ja. Daar ben ik wel gelukkig van geworden. Oh, heerlijk. Geniet je er nog lang van? Dat was wel de bedoeling, ja. Ja.